hebben gekozen voor de ziekte polio. Welk virus verwekt de ziekte? Wel, polio wordt verwekt door het poliovirus en dat is een virus dat behoort tot enterovirussen. En hoe herken je deze ziekte? Wel, in het begin gaat dat, zoals bij elke virusinfectie, een kind geven met koorts. En dan komen er verlammingsverschijnselen. Na 1 of 2 dagen koorts gaat een kind bijvoorbeeld plots niet meer kunnen lopen. Ja. Waar komt de naam van de ziekte vandaan? Wel, de naam van de ziekte is dan kinderverlamming. Zoals de tekens van de ziekte duidelijk aantonen dat een probleem bij het doormaken van dat virus is dat een aantal mensen daar verlammingsverschijnselen definitief van hebben. Ja. Komt deze ziekte voor in België? Normaal niet, omdat alle kinderen hier gevaccineerd worden, maar in Nederland zijn er dorpen waar om religieuze redenen geen vaccin voor polio mag gegeven worden en daar zie je af en toe nog een epidemie van kinderverlamming. Wie krijgt deze ziekte dan? Iedereen die niet gevaccineerd is, krijgt deze ziekte. Je kunt ze ook maar 1 keer krijgen in je leven, maar ja, als je dan natuurlijk ongeluk hebt, dan heb je zware verlammingen. Hè. En hoe kan de ziekte worden verspreid? De ziekte wordt verspreid door ontlasting van mensen, dus via de ontlasting. Daarom noemen ze het enterovirussen, dat zijn virussen die in de darm leven. En wat zijn de gevolgen van deze ziekte? Wel, dat kan heel verschillend zijn. Je kunt heel lichte verschijnselen hebben na het doormaken van de ziektes. Zonder verlamming, lichte verlamming, maar ook heel zware verlamming, waar kinderen met armen en benen verlamd zijn en levenslang in een rolstoel moeten blijven zitten. En kan er ook van overlijden. Ja, oké. Dank u voor de informatie. Dank u.